Bonjour, vandaag is het tijd voor deel 3 van Eigen Tabak kweken. Daarin laat ik je zien hoe de planten groeien in de volle grond totdat de eerste bladeren klaar zijn voor de oogst. En ik laat je even zien hoe wij de tabak zeg maar ophangen om de bladeren te laten drogen. We zijn nu een week verder. Ze zijn iets gegroeid, maar ze hebben vooral veel te lijden van de hitte. Erg droog, dus veel gieten. Dit is 2 weken na het uitplanten in de volle grond. Nou, ze beginnen nou echt wel omhoog te gaan. 4 weken na het uitplanten in de volle grond. Kijk, zo ziet het tabaksveldje eruit na 5 weken. De eerste bladeren zijn geoogst. Je moet ondertussen goed in de gaten houden of de planten of de zijscheuten gevormd worden. Dan moet je ze dieven. Je ziet nou zo'n zijscheut en die moet je eruit halen. Dat noemen ze dan dieven. Zo, eruit. We hebben ook 2 keer vloeibare mest toegevoegd, 2 weken geleden en gisteren. En die vloeibare mest is afkomstig van onze composthoop, maar je kan het ook gewoon kopen in de winkel. Een EcoStyle geloof ik. Tijdens de groei in de volle grond totdat de oogst begint, zie je soms ook al knopjes verschijnen. Die halen wij er dus uit. En zo rond deze tijd, het is nu begin september, laten we de bloemknoppen erin zitten. Zie je dat bijvoorbeeld? Want we halen hier ook weer straks onze tabakszaad vanaf. Dus eerst halen we de bloemknoppen eruit, zodat de planten gewoon vooral investeren in het blad. En dan mogen de bloemen blijven zitten, zodat we later zaad kunnen oogsten om het volgend jaar weer tabak te gaan verbouwen. Bij het oogsten van de tabaksbladeren van de plant halen wij alleen de bladeren eraf die een beetje geel worden en gebobbeld. Kijk, deze bijvoorbeeld. De nerf wordt al een beetje geel, de zijkant wordt geel een beetje. En bijvoorbeeld deze, daar zitten ook al wat bobbeltjes in. Die halen we eraf. Dus we oogsten elke week een paar bladeren van elke plant. Grote snee gemaakt in de hoofdnerf. Ongeveer zo. Ja. En dan 2 knoopjes erin. Er zijn natuurlijk allerlei manieren om de tabaksbladeren op te hangen om te drogen. Wij rijgen er gewoon een aantal aan een touwtje en die hangen we dan verticaal naar beneden. Dat ga ik zo even laten zien. Hier hangen wij de tabak te drogen. Dit zijn, ja, wij doen het dus in verticale dingetjes. Je kan ze ook per blad ophangen. Als het maar niet in de zon hangt, een overkapping of zo, kan ook. De volgende aflevering over Eigen Tabak kweken gaat over het drogen van de tabaksbladeren, zodat het tabak wordt. Tot de volgende keer. A plus!